Welkom in Marta's atelier. Vandaag wil ik het hebben over de verschillende kenmerken of elementen in het gezicht, namelijk de ogen, de neus, de mond en de oren. Ik begin met het oog, omdat het oog uiteindelijk het eerste is waar we op letten in een portret. Ik begin hier dus met het oog. Het oog zit hier in de oogkas. Op de schedel heb je een wenkbrauwboog. Dit wil zeggen dat hier de wenkbrauw komt. En het oog zit diep in de oogkas, ongeveer in het midden. En je krijgt hier het bovenste ooglid. En hier krijg je het onderste ooglid. Het bovenste ooglid, zoals je ziet, heeft uiteindelijk 3 richtingen. Dat wil zeggen een opgaande, een horizontale en een neergaande beweging. Terwijl het onderste ooglid uiteindelijk 2 richtingen heeft. Een neergaande en een opgaande beweging. Hier krijg je het traankanaaltje van het oog. En het ooglid natuurlijk bestaat niet uit een lijntje, maar heeft ook een dikte. En hier zit dan de iris met de pupil. En al naar gelang van waar het licht komt, zit er dus een reflectie in het oog. Het bovenste ooglid geeft ook een bepaalde dikte hier. En geeft ook deze dikte onderaan. Dus hier zie je de dikte van het ooglid. En wat wil dat nu eigenlijk zeggen? Als het licht van hier komt, van boven, en meestal komt het wel van boven, dan wil dit zeggen dat er hier schaduw opvalt, terwijl de onderkant van het ooglid het licht opvangt. Dus hier heb je altijd een klein boordje dat licht opvangt in het oog. De wimpers komen dus vanuit deze richel en evenzo hier aan de benedenkant van het ooglid. Ik zal dit
eventjes zwart maken, zodat het beter zichtbaar is. En dit hier geef ik ook een bepaalde toon mee. Meestal is er hier een donker randje. Voilà, dat is onze iris met pupil. Stel je voor, dit is hier dus een bol. Dus deze kant draait een klein beetje weg van het licht, wat hier een schaduw geeft. Evenzo hier in dit hoekje krijgen we een klein beetje schaduw. En evenzeer hier juist onder het bovenste ooglid krijgen we een schaduw, doordat het ooglid dus een schaduw werpt in het oog. Dus hier is deze plooi. En hier krijg je ook een plooi aan de onderkant van het oog. En ik teken hier wat haartjes bij op de wenkbrauw. Zodat alles wat herkenbaar is. Dit hier ligt bij de neus en ligt dus in een holte, waardoor je hier dus een schaduw krijgt. En dikwijls een hele diepe schaduw. Dus we geven dat een klein beetje aan. Je kan ook hier in het oog wat tonale waarde aanbrengen, omdat het wit van het oog niet echt wit is. En op die manier krijgen we dus het oog. Stel nu dat je dit oog van opzij bekijkt, dan krijg je ongeveer dit. En deze perfecte cirkel wordt in zijzicht een ellips. Hier heb je weer deze dikte van het bovenste ooglid en de dikte van het onderste ooglid. En dan krijg je hier de wimpers. Dan krijg je dicht bij het oog de neus. En hier krijg je een plat stukje die we de glabella noemen. Ik heb nog geen juist Nederlands woord gevonden voor dit stukje hier.
Als er mensen zijn die weten hoe dit noemt in het Nederlands, laat het mij gerust weten. En dan krijg je hier een benig gedeelte, het neusbeen en de schedel. Dit hier wordt wat wijder. En dan krijg je een beweging naar binnen toe en terug een beweging naar buiten toe en opnieuw naar binnen. Dit is dus de beweging die de neus maakt in de contouren. Je krijgt dus een stukje been en de rest is dan kraakbeen. Je krijgt hier een soort vorm in het kraakbeen en dan krijg je hier een soort groef en bij bepaalde mensen zie je ook die groef en dan krijg je hier de neusvleugels. Dus been, kraakbeen met groef en de neusvleugels. Stel dat je nu hier natuurlijk ook een oog hebt. En zoals we eerder zeiden, het licht komt van hier. Dan krijg je hier op de neus of aan de zijkant van de neus een schaduw. Want de vorm van de neus verhindert dus dat het licht aan deze kant van de neus schijnt. Je hebt hier de neusvleugels. Je hebt hier het tipje van de neus. En de neusvleugels draaien dus hier in. Dus in de neus. Natuurlijk ook hier. En je krijgt hier een schaduw in het neusgat, omdat er geen licht kan op deze plaats. Op deze manier. Hier heb je dus dit stuk in de neus. Dit hier draait weg, waardoor je een schaduw krijgt op de tip van de neus. En hier krijg je de neusprooi, die ook een schaduw krijgt. Dus telkens wanneer het licht niet aan een bepaalde plaats kan, krijg je een schaduw. Het is echt observeren, observeren en nog eens observeren. Wanneer je hier een hulplijn trekt, dan zie je dat het trankanaal hier op dezelfde hoogte ligt of breedte van de neusvleugel. Aangezien dat de glabella een andere richting heeft dan de neusrug,
krijgt deze ook een tonale waarde. Als je dit nu van opzij bekijkt, dan zit hier de glabella en dan komt hier de neus. Dus er is een verandering van richting. En een verandering van richting betekent dan ook een andere tonale waarde. Wanneer we nu verder gaan, dan zien we opnieuw een bepaalde beweging. Hier wordt het breder. Dan gaat het weer naar elkaar toe. Dan opnieuw wordt het hier wijder. En dit hier is het einde van de lip. En de lip zit hier ongeveer. Wat krijgen we nu? Hier krijgen we dus de mond met de beroemde Cupidusboog. En we hebben hier een soort kussentje in de lip. Hier hebben we dit ook. En we hebben dit hier ook tussenin. En in de benedenlip hebben we 2 kussentjes. Dus we krijgen deze beweging in de lip. Dit is een heel donkere partij. Dus de lijn tussen de 2 lippen. En dan krijgen we hier de mondhoek. Die ook heel donker is. En opnieuw, het licht komt van boven. De bovenlip zetten we in de schaduw, terwijl de benedenlip in het licht komt te zitten. En dan hebben we hier een soort halve maanbeweging. Zodat we in de kin uitkomen. In dit maanvormige gedeelte krijgen we hier onder de onderlip eveneens een schaduw. Soms zit het pal aan de onderlip. Soms is daar een klein beetje plaats tussen. Het varieert dus van mens tot mens. Wanneer je dit geheel nu van opzij bekijkt, dan krijg je hier de neus. Dan krijg je hier de lip of de bovenlip, dan krijg je de onderlip en dan heb je hier de kin. Wanneer het licht van hier komt, dan krijg je hier licht, dan krijg je hier licht, hier en hier. En dan staat dit in de schaduw. Dan zit dit in de schaduw. Hier. En dan heb je hier die maanvormige beweging. Dus je krijgt licht,
schaduw, licht, schaduw, licht, schaduw, licht. Wanneer je het gezicht van opzij bekijkt. Ook hier in dit gedeelte, dan zal dit hier een schaduw krijgen. En dit gedeelte zit in het licht, daar dus het licht van hier komt en dit gedeelte licht opvangt. Dan hebben we nog het oor. En het oor zit niet helemaal recht aan het hoofd, maar heeft een zijwaartse beweging. Het zit dus niet op die manier, maar op die manier aan het hoofd. We krijgen hier een richel. En dit noemen we de helix. En dan krijgen we hier de antihelix. Dan is dit hier de tragus. En je kan al denken, en dit hier is dan de antitragus. En dit is de oorlel natuurlijk. Ook hier krijg je natuurlijk weer een schaduwwerking. Daar waar het licht niet aan kan, daar krijg je schaduw. Dus dat is altijd te observeren wanneer je aan het tekenen bent. Hier zit er ook een hele donkere partij in het oor. Dus de oorlel kan vastzitten aan het oor of dit kan ook loszitten, al naar gelang de persoon. Hier krijgen we een klein beetje schaduw. En op die manier verkrijgen we dus het oor aan het hoofd. Ik hoop dat het een klein beetje duidelijk was hoe je nu begint aan een oog, neus, mond of oor. Dank voor het kijken en tot nog eens. Dag!